Gewoon stemmen. Gewoon stemmen. En niet zeuren. En niet zeuren. U maakt zich druk om de oudjes in het seniorencomplex, de Eemgade, in Amersfoort, want zij zouden niet kunnen stemmen. Althans, het is te ver lopen. Ja, te ver lopen, dat betekent vooral voor mensen die op een rollator zijn aangewezen, dat voor hun echte afstand veel te groot is. Jullie moeten heel ver lopen. Willen jullie gaan stemmen? Ja, dat klopt. Een half uurtje, denk ik. Ik loop heel erg moeilijk, dus dat is voor mij heel erg moeilijk om te doen. Hoeveel jaar heb je nog te gaan? Hè? Wat kan het je schelen? Laat het toch zitten, dat stem. Ja, dat denk je wel, maar eigenlijk leven we toch nog wel midden in de maatschappij mee, hoor. Het is niet zo dat die oudjes afgedaan hebben. Met de regiotaxi kan het wel. Dat is toch prima? Wat zeuren we over, mevrouw? Waar hebben we het over eigenlijk? Ja, wat zeuren we over? We hebben het gewoon goed. En als het dan uiteindelijk is gelukt, hè? Ze kunnen gaan stemmen, er is een stemlocatie dichterbij. Ja, waar moeten ze dan op gaan stemmen? Het zou natuurlijk heel fijn zijn als die mensen op de SP gingen stemmen. Nou, dat weet ik nog niet. Gaat stiekem op Geert stemmen, hè? Nee hoor, nee hoor. Dan moeten we wel SP stemmen, hè? Nou, dat weet ik. Nee, dat doe ik niet. Moet u nog wat zeggen tegen al die oude mensen? Oude taten. Ja. Dat ze moeten blijven lachen in het leven. En gewoon stemmen, hè? Gewoon stemmen. En niet zeuren. En niet zeuren.